Het is Jelve Zon en we zijn te plak in Tersool. Bij Lolke Wietsma. Goedemorgen. Nou, kom maar in. Dankjewel. Wietsma had het goed verzwargen voor u. Daar is het ook zo geweest, dus Wat een luxe. ja. En wat is jouw favoriete muziek? Ja, ik mooi Stravelto wil jaren en nou ja, Pieter Wilkens dan nog wel. Nou, de doeleersen ben ik van Bert hoor. Ik vind het pyjama hoorzoek hoor. Nou, we komen kijken naar bed. Ga bij maar de kern weg. Hoi. Ja, ga dan. Volgerisme. De sfeer zit er goed in. Once again. Bring it back. This is the sound of Rickenback. Heel het warp is weer voort naar alles werkelijk wat ik wil. Dus Dan skeuren we Tron naar Ljouwert. Naar de gehorige wenning van Marian Hoogland. Ja, ik geef je even op, jongen. Ik denk, wel weer een stiet voor een feestje. Heb je ook last van geluidsoverlast of niet? Ja, mijn dochtertje die schrok even. Wat is er aan de hand? Oh ja. Toen zei ik nou misschien een feestje of zo. En zo komen we bij de familie Veldstra. En die gaan springkessen. Maaien we er wel even op? Ja, ja. Maar hoe gaat het nou eigenlijk met het doeleersen? We hebben een nieuwe single hebben we opname met de Party Animals. En ja, goed, die zitten dus op hun nieuwe album. En ja, die we draaien op Slam FM op 538. Dus hartstikke mooi. Dat is natuurlijk, ja, dan werken ze door samen met een van de grondleggers van de happy hardcore. Dus dat is voor u wel een heel soort werk. Ja, heel mooi. De doeleersen treden nou ook op mijn avondvullende show. Bij de heren ben ik DJ en draai ik in de disco's. Bij haar avondvullende show wissel je ze DJ en al met een live performance. Morgen geven we weer op een paard. Was dat we bij die deel komen, surf naar comadel.nl.